Ik ben Martijn Maat, specialist geïntegreerde gewasbescherming bij Royal Brinkman. Rupsen zijn lastig te bestrijden plagen. In de teelt van paprika hebben we veel last van rupsen van Turkse mot. Deze rupsen tasten de planten aan en veroorzaken veel schade aan het gewas. Een Turkse mot kan tot wel 500 eitjes leggen. De rupsen veroorzaken door wraad veel blad- en vruchtschade aan de paprika's. Om rupsvraat tegen te gaan, kan men gebruik maken van inzet van zowel biologische als chemische middelen. Zeker in een geïntegreerde teelt wil je liever geen chemische bestrijding uitvoeren. Dit kan namelijk ten koste gaan van de opbouw van natuurlijke vijanden. Naast het gebruik van bacteriepreparaten bestaat ook de mogelijkheid om een biologische oplossing in te zetten, de sluipwes Trigogramma AG. Trigogramma parasiteert de eitjes van diverse vlinders en motten, waaronder de Turkse mot. In het verleden hebben meerdere telers in de papka gebruik gemaakt van die met Trigogramma. Deze werden vaak enkel opgehangen op gevoelige plekken in het gewas. De resultaten waren echt wisselend. Hierdoor haakten telers af om Trigogramma AG in te zetten en bleef de schade door rupsvraat een probleem. Nu weer iets nieuws. In samenwerking met AgroBio kwamen we uit bij een nieuwe leverancier die Trigogramma als losmateriaal kan leveren, maar ook in balletjes, genaamd Trigocontrol. Het voordeel van deze balletjes is dat de poppen zeer gedoseerd uitkomen. Hierdoor is een goede spreiding en wordt er een paraciteringspercentage gerealiseerd van bijna 100%. Het begint met een goede monitoring. Het is belangrijk om de eerste motten direct te signaleren. Dit kan door middel van het PAD-C systeem of het gebruik van pheromonen. Zodra de eerste mot gemonitord wordt, is het van belang om direct te starten met de inzet van trigogramma. Trigo Control is verkrijgbaar als los strooimateriaal in een strooibus met 100.000 poppen en in een verpakking met 125 balletjes met elk 1100 of 2200 poppen. In proeven hebben we tot op heden voornamelijk de balletjes ingezet en deze werkte erg succesvol. Het voordeel van de balletjes is dat de poppen beter beschermd zijn tegen gewasbeschermingsmiddelen en invloeden van buitenaf. Ook zien we dat het uitkomstpercentage van de balletjes een stuk hoger ligt dan de dispenserkaarten die we voorheen gebruikten. Het uitzetten is heel eenvoudig. Leg de balletjes op de pot van de plant of in de introboxjes, welke worden opgehangen in het gewas. Hoe beter de verdeling van trigoncontrole, des te beter werkt de bestrijding tegen de rups. De impact is groot. Met de inzet van trigoncontrole hoeven we veel minder chemie in te zetten. Hierdoor wordt het biologisch evenwicht in stand gehouden. Het is een goede aanvulling in de biologische bestrijding tegen rups. Wil je meer weten over trigelcontrole en wat wij voor u kunnen betekenen op het gebied van gewasbescherming? Kijk op royobrikman.nl